Goeie. Laatsten vregen immen waarom er in Friesland nou rondom gele borden stenen. Werd op stjit dat je omrieden moet. Nou sure, dan ben je rond werk. In heel Nederland wordt december en januari net werken vanwege allerhande leuke feestelijkheden. En februari maart, dan begint de maaitijd alweer, dan kan je neer vanwege de voels, Noorse wrotmoes en de vleermoes. En daarna al redelijk gauw toeristen waar en dan kan ik net aan het werk. Dus alles maar nou, in de periode dat het regent. Het tal terugwerkpakken wat op het dik omtoutert is gigantisch. En wil het hudder begon te regnen, gooien ze er van een week in en ik nog al je trein uit. Daar moest ik onwerken worden. Op het stuit dat de meesten van de fiets stappen en mij het bier vervier willen, kennen ze net meer met de trein. Bussen moet het oplossen, maar dat had de bus nog nooit kennen. Op dat moet Arriva hierop zo de meter mij hadden bussen, dus die maakt je recht niet drok meer. In Friesland hebben we op dat 423 dorpen en gehuchten en die lezen lang niet alle jaren onder de trein op de bus. Sowieso wordt de auto dus in Friesland manmachtig gebruikt. En omdat we zoveel tijd in die auto zitten, worden we ons net bewust dat het biervervier voor u persoonlijk wichtig is bij de komende verkiezings. Had de moeder hoop, terwijl de Kamerlid uit Bommels, die roept dat wil hult niet, maar hij krijgt geen onaandacht van de kiezer. Die wil enkel maar een betrouwbare oerhiet. En dus betocht Hap de Boer het oors. Oerheden moeten zelfs de bus maar exporteren. Dat is geen verkiezingspraat, denk ik, want Hap de Boer die meent dat. Het is voor hem een onderdeel van een betrouwbare oerhiet. Het jouwt tegelijk ook de onmacht van de politiek om dat ze de jongens van het bierverviersmerk net in de stokken horen kennen. Het nieuwe provinciaal bestuur van Friesland beziekert het likwijls beter te doen. Voor Arriva komt nou Qbus, omdat die een plan inleveren ha dat ze voor hetzelfde geld volle meer dwaan kennen. Benijd hoe dat uitpakken zal. Ik benijd dat Qbus ik weer voorrijden zal in die mooie Lietse busjes ook zou passen bij uw stal inzittenden en uw smelle diekjes. Want dan hebben we echt wat woon.